Welcome. This is the energy vibration um, reading for de luck mensen voor de month of January 2020. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Bedankt voor de positieve alignment van energy. We gaan even kijken. Nou, niet vergeten dat deze lezing heeft mee te maken voor de Waterman, de Weegschaal en de Tweeling. Waterman, Weegschaal en Tweeling. Het is de moon energy. Het is een tijdloos lezing. Dus dat betekent dat wanneer je komt op deze lezing, het is voor jou. Als je loopt mee met deze kanalen, dan je weet precies wanneer het is open en wanneer het komt op. Oké. Waterman, you have the energy of the 11th house, okay? So Waterman mensen, the energy sit in the 11th house. Tweeling, your energy and your house is in the derde house, okay? The derde house. Weegschaal, jij bent in de zevende house, okay? So Weegschaal, je bent in de zevende house. The house of balance, equilibrium, and de rechten, oké? En de huis van de getrouwde mensen die zijn getrouwd, samenleven, relatie en dat soort van dingen. Oké, dus we gaan even in de energie van deze energie, oké? Deze maand. Dit is vanaf 15 januari tot en met 15 februari. Dus in de eerste house of self heb je mee te maken met geluk. Het is zoiets als opeens vind je jezelf, opeens balanceer uit jezelf, opeens snap je wie je bent, opeens je komt jezelf tegen en je hebt het genezen, oké? En misschien je werkt met een coach of zo, dat is een steenbok, omdat de steenbok komt op. Sommige van jullie krijg hulp door, ik ken een medium of iemand dat je luistert naar toe, maar de hulp dat komt, geeft je geluk voor jezelf. Dus sommige van jullie, een steenbok, brengt geluk voor jou, oké? En het heeft mee te maken met, is zoiets als deze persoon help you om iets te genezen van jezelf. En dat is zeer positief. En ik zie dat jullie zijn heel dankbaar voor deze persoon. Maar dit heeft mee te maken als een coach. Iemand is een steun om jou. En dit is een steenbok of je kan je boss zijn. Oké? Dus dat is zeer, zeer positief voor jullie. Omdat deze persoon laat je even iets zien van jezelf. En daar kun je dat dingen genezen. Dus dat is best wel goed. Dan zie wij in de tweede house van je financial stability. Daar is de energie van Uranus. En wanneer Uranus komt in de tweede house is je geld, je financials. Is over je materialistic benodigheid. Dus nieuwe kleding, dat soort van ding. Nieuwe mobile, waar de geld is je materialistic stability. En of onverwacht financial stability komt in deze house. En je hebt de house of geluk, waar een boodschapper persoon brengt financial stability. Of onverwacht, misschien deze persoon heeft iets gedaan tegen jou. En dat brengt je huge financial in je world. Oké, dus daar kan een deceptiveness van iemand dat brengt gewoon echt finance. Vergoeding en dat soort van ding. Oké? Dus dat is best wel goed. De derde house, het is de house van de tweeling. En daar is een issue met werk. Je kan een issue met een maag op de werkvloer. Oké? Of je kan iets wat je zit aan het werken. Whoever je zit hier aan deze situatie te werken. Ik zie dat daar is best wel
misschien de blokkades of whatever the issue is of was, je haalt het weg. Het wordt van je leven weg. Dus weet je, als je was op zoek naar iets, sommige van jullie gaat echt op zoek naar nieuw werk. Sommige van jullie mag dat je geblokkeerd en dit wordt opgeheven. Oké? In de House of Family, ik zie verandering. In de House van Family. Sommige van jullie, een kreef wordt uitgehaald. Oké? Een kreef, dit situatie in de family, je krijgt een situatie in de family. Ik ken iemand dat je bent getrouwd met, ik ken een zus, ik ken een broer, ik ken een vader, maar daar is een transformatie met een kreef in je leven. En het is iemand dat is een familielid. Dus kijk eens hier uit. Oké? Kijk eens daar uit. Oké, als we bekijken de huis van vriendschap. Ik zie positieve communicatie. Dus jullie worden gevraagd om gewoon dadelijk met vrienden te zijn. Positieve communicatie. Dus hou geen geheim. Misschien kan iemand jou helpen met een issue en een situatie. Dus ik zie jullie, als jullie hebben een vriend of een vriendin, dat is een viskreef of scorpionnetje. Maar ik ken ook de mystic world, omdat dit is de energie van de vis. Ik zie dat als je vraagt je begeleiders, als je na gaat slapen, dan en je communiceert met de mensen, dan gaat je realiseren dat je krijgt help. Dus communicatie is de key tussen u en kennis van jou. Dat is een viskreef of scorpionnetje. Nou, als sommige van jullie hadden een issue dat zat je te blokkeren. Ik zie deze blokkades worden opgeheven. Radical. Dus sommige van jullie probeer met je zaak of je eigen ondernemen om te gaan. En daar was mensen en situatie dat zit je te blokkeren. Dit wordt opgeheven. Oké? Dit wordt echt opgeheven tussen 15 januari en 15 februari. Dus mensen, issue en situatie dat zat je te blokkeren. Het wordt opgeheven in de maand van in dat tijdspan. Oké? Sommige van jullie hebben een issue met een werkgever, dat is een ram. Deze persoon wordt radicaal uit je leven uitgehaald. Dus als je had een werkgever, dat is een ram. Deze persoon wordt uit je bedrijf. En als jij had een issue met een ram, deze persoon van Saturn, Saturn is zoiets die haal iets of een persoon of een issue of een situatie dat zit je te blokkeren voor heel lange tijd in je privéleven, je werkleven of je studieleven. Het wordt weggehaald. Oké? Nou, als we kijken de huis van de tweeling, wat zit hierin is dat daar zijn sommige van jullie krijgen door de droomtijd help. Oké? Sommige van jullie misschien gaat even trouwen of in een relatie met de tweeling. Maar de tweeling komt binnen om jullie te helpen met issues en situaties. En dit is best wel goed. Voor de waterman, het is meer of een droom. Je droom over iets. Dus voor jullie weegschaal komt via de droomtijd om de waterman te helpen. Maar in het dagelijkse leven, ik zie dat je krijgt hulp van de tweeling. En dat is best wel goed. Als we bekijken de 8 huis van intimacy voor jullie waterman mensen, een genezing komt binnen. Dus zeg maar, voor bijvoorbeeld, je had issues with your partner. En dat was niet genoeg tijd. Je krijgt whatever de situatie is in je leven dat heeft mee te maken met intimacy, dat je hebt geen zin of hoe dat effect
heeft op aan jou tussen u en je partner in een gereedschap en dat sort of a thing. It is a time for jullie waterman as you was misbruik, sexually misbruiken. This is a tijd om genezing. Oké, dat is vraag voor vergeven en dat je kan de situatie genezen. Oké. Voor de rest, de tweeling en de weegschaal, het is waar je financial situatie, je financial stability wordt genezen. En dat is best wel positief voor jullie. Als we kijken, issues to do with overseas, buitenland, reizen, studie, dat heeft mee te maken met de unseen world, buitenaardig, dat soort van ding. Dat is de negende huis. De negende huis is altijd over reizen, buitenland en dat soort van ding. Als je hebt zaken, als er is een zaak in het buitenland, of je doet een zaak in het buitenland, je krijgt hulp. Nou, er is een sterpersoon dat geluk aan jou brengt. En dat is iemand dat is best wel. Dit is iemand dat je hebt een karma met, sommige van jullie. En het zelfs die gaat je helpen om even een issue of een situatie. Sommige van jullie, misschien dit is een zakelijke partner, whoever deze persoon opkomen, dit is een zeer positief alignment van energy. Dus hier zie je een alignment dat komt op met deze persoon, oké? En als je hebt zakelijk in het buitenland of je boss is woon in het buitenland, die gaat je hulp geven, oké? En dat is goed. 10 house van your reputation. Ik zie de 10 house van reputation. Ik zie dat je de weegschaal mensen gaat de rest van jullie helpen om je reputation terug in balance om te brengen. Dus whatever the issue en de situatie is, ik zie dat jullie gaat even help krijgen vanwege doordat ik zie dat whatever onschuldig, sommige van jullie zijn onschuldig en ik zie dat de weegschaal of misschien de rechter, maar mensen gaat je helpen om en misschien een steenbok gaat ook jullie helpen om je reputatie in balance om te brengen. Oké, dus als mensen hebben je reputatie even slecht te doen of te gebruiken, dan ga je even zien dat dit komt terug in balance. Waterman, je huis is de 11 huis, oké? En dat is de huis van wanneer je komt tot een eind. Nou, jullie Waterman, realiseer dat misschien het is beter om een scorpion los te laten. Het hoeft niet per se een scorpion, maar een issue. Dat jullie was even aan het is op mijn manier. This is hoe het is. Dat moet ik. En dan opeens ga je even realiseren voor alleen de Waterman mensen, dat het werkt niet. En je gaat het even loslaten. Je gaat even realiseren, hey, laat mij het op een andere manier even aanpakken. En dit is best wel goed. Nou, voor de rest van jullie, wat zie ik hier is dat sommige van jullie gaat je precies vinden door een scorpion. Dus misschien door een scorpion, je krijgt een goede idee. Of door een scorpion, wat de scorpion heeft gezegd, dan vind je de beste richting uit een situation en opwekt. En dit is best wel goed. Dus whatever the issue en situatie dat is gespeeld, heel veel van jullie gaat even je weg uitvinden met die energie van een scorpionnetje. Dus dat is best wel goed. En de laatste energie voor de 12 house. Ik zie genezen. Sommige van jullie gaat even een genezen voor een liefde. Sommige van jullie gaat genezen tussen een
oude liefde, je gaat dat loslaten en realiseer, ja, ik moet even verder met mijn leven. Whoever dat is gespeeld, ik moet echt even verder met mijn leven. Ik kan niet even zitten en wacht en hoop dat deze persoon komt terug. Dus ik zie dat jullie gaat dat gewoon genezen. Sommigen van jullie hebben een issue met de Leo en je gaat vergeven omdat het is een karmatic issue. Sommigen van jullie gaat even terugkoppelen met een Leo with the Akashic record, whoever dat issue situatie opkomen. En ik zie dat je gaat even balance hieruit tussen een oude liefde en dat ga je loslaten in deze periode. Oké? Dus, dames en heren, ik ga je even wensen een zeer krachtige full moon voor de maand van januari. Namaste, tot de volgende keer.